Hoi, ik ben Ton Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben over de inval van Oekraïne nabij Koersk. Daar is wat aan de hand en dat is wel interessant om dat eventjes te laten zien. We gaan even naar de Deep State Map. En in de Deep State Map is het nog niet zichtbaar. Dus ik moet het even gaan tekenen en dat zal ik nu even doen. De Russen, die zitten, ik zal het even in geel aangeven, die zitten hier. En Oekraïne heeft hier een aanval uitgevoerd. En die is afgeslagen. Dus ja, Oekraïne wil met zo min mogelijk mensen, dat ze die verliezen, willen ze zoveel mogelijk veroveren. Dus die aanval heeft een aantal voertuigen gekost. Hebben ze direct van gezegd, ho, stop, niet verder. Nou, dat gaan ze dus niet meer doen. Dus die kan ik even gevoelig weghalen. Dat gaat hem even niet worden. Wat ze nu hebben gedaan, en dat zien we nog niet. Je ziet hier al wel een beetje dat grijze, dat ze hierheen zijn gegaan. Nou, dat grijze, dat is er nog steeds. Maar wat ze nu ook doen, is dat ze nu zo hier naar die rivier toe aan het gaan zijn. Waarom is dat van belang? Nou, ik zal het even met groen aangeven. Hier is die rivier. Hier is Oekraïne. Hier is Oekraïne. Ja, en als ze dan met die legers hier naartoe gaan, dan sluiten ze die Russen dus volledig in. Er zijn naar verluidt hier bij dat plaatsje wat Korovena heet, geloof ik, daar zijn mogelijk wel 5000 Russen. En die dreigen nu dus ingesloten te raken. Nou wil het feit dat Poetin deze hele situatie, de hele situatie in Koersk, maar ook dit, volledig aan het negeren is. Hij doet net alsof er niks aan de hand is naar Tsjetsjenië geweest, is naar Azerbeidzjan geweest, heeft het hier eigenlijk niet over. Maar als daadwerkelijk het Oekraïners lukt om die Russen hier in te sluiten, 5000 man, als dat echt zo is, dan zou dat de grootste overwinning sinds Gerson. En ja, eigenlijk Gerson en Kharkiv is dan daarvoor nog geweest. Maar dat is dus al 2022 geweest. Hè. We praten 2 jaar verder. Dan zouden we nu over de grootste overwinning van Oekraïne kunnen gaan praten in 2 jaar tijd. Zover is het nog niet. Nou, duidelijk zijn. Maar het ziet er wel goed uit, want ze hebben wel de juiste acties genomen. We zien het alleen nog niet op Deep State, want die loopt 3 dagen achter. En ja, dat is dus eventjes nu een feit van, hoe ver zijn we? Dus je moet maar even van mij aannemen dat dit zo aan het lopen is. Maar ik weet niet zeker of die afsluiting die ze hier bij Tolpino willen laten plaatsvinden, of die ook succesvol gaat zijn. Maar dit is nu wel gaande. Ja, en mogelijk dat het een succes wordt. En dan zijn die Russen nog niet verslagen als ze ingesloten zijn. Maar dat is een kwestie van, ja, misschien zelfs wel dagen. Want met 100 man ingesloten zijn is vervelend, maar dat is makkelijker vol te houden dan met 5000 man. Want met 5000 man heb je veel meer spullen nodig en dat zal daar wel echt een probleem kunnen gaan worden. Dus dit is echt wel een interessante situatie die hier is ontstaan. En ik ben heel benieuwd hoe het gaat lopen en of Rusland eindelijk gaat reageren. Want Poetin heeft het zelf genegeerd. Maar hij heeft eigenlijk ook zijn leger het laten negeren. Ze hebben er een aparte opperbevelhebber voor aangesteld, heb ik al over gesproken. Maar nog steeds is het een beetje hap-snap werk en er wordt niet echt een prioriteit aangegeven. Er is wel gezegd dat Poetin 1 oktober moet je dat varkentje gewassen hebben. Maar ja, dit lijkt er toch niet op dat ze het een grote prioriteit geven. Mogelijk als er 5000 man ingesloten raken, dat ze dan wel zoiets hebben van, dit wordt wel heel vervelend. Want als die 5000 man weg zijn, dan ligt hier daarboven, dan is dit natuurlijk wel een enorm gat wat er geslagen wordt. Want dan praten we niet alleen over hier onder de rivier, maar dan wordt dit allemaal vrij spel voor Oekraïne. En dat is ver boven de rivier die hier loopt. Dus er is wel degelijk wat gaande en dit is veel groter als wie dan ook had kunnen denken. En dan kan je wel zeggen, ja, het is maar de provincie Utrecht. Ja, maar het is wel de provincie Utrecht in Rusland. Wie had gedacht dat Oekraïne dit in Rusland kon doen? Dat is natuurlijk absoluut van de gekken dat Rusland zomaar binnengevallen kan worden. Kijk, dat Rusland een ander binnenvalt, dat is schering en inslag. Maar dat ander Rusland binnenvalt, de laatste keer was in 1941. Ja, dus dat zijn geen dingen die dan regelmatig voorkomen. Nou was er wel een paar keer een kleine inval geweest van die opstandelingen, maar
echt met een leger naar binnen gaan en dan de zaak goed nog echt bezet houden. Ja, dat is echt een unicum en dat is heel erg voor een wereldmacht. Dat kan toch echt niet, maar goed. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!